Stichting Ouderenzorg Moldavië neemt u mee naar Strazeni. Een stadje in het armste land van Europa, Moldavië. In Moldavië is het leven voor ouderen keihard. Velen wonen in krotten, zijn vaak eenzaam en kunnen zich niet weren tegen temperaturen die in de winter tot wel min 20 graden zakken. Pensioenen zijn volledig ontoereikend en het spaargeld is door hyperinflatie waardeloos geworden. Dit brengt veel ouderen in een uitzichtloze situatie. Sinds 2003 brengt dagcentrum Sunrise hierin verlichting. Zo'n 250 bejaarden komen door de zorg van dagcentrum Sunrise uit hun isolement en krijgen de basale zorg die nodig is voor een menswaardig bestaan. Zonder nieuwe financiële steun zal dagcentrum Sunrise haar deuren moeten sluiten. Uw hulp is dus dringend nodig. Red dagcentrum Sunrise en daarmee de ouderen uit Moldavië. Adopteer nu een oudere in Sunrise. Kijk voor meer informatie op ouderenzorgmoldavië.nl. Dank u wel.